Anno Kuindersma, in 2000 begonnen met Anno 2000. Een bureau voor ontwerp en overnierswerk voor de buitenruimte. En dan heel breed voor tuinen, parken, speelnatuur, dus schoolpleinen, kinderopvang. En vooral op een, ja, op een groene manier, zeg maar. Buiten is het groen en wij geloven in de waarde van groen. En geloven de mensen daar ook in? Jazeker, dat is echt flink aan de gang. We merken dat er enorm vraag naar is om de buitenruimte weer groener te maken. Om te zorgen in de zomer voor verkoeling, voor meer kleur, biodiversiteit. Dus het aantrekken van bijen bijvoorbeeld. Maar ook natuurlijk voor de sfeer en zeker als je het hebt over speelnatuur, spelen in het groen. Ja, heeft het heel veel waarde voor kinderen om het groen te leren ontdekken. Maar ook cognitief, maar ook voor de beweging is het heel goed voor kinderen. Deze nominatie, zegt dat je iets? Ja, ik vind het hartstikke leuk. Sowieso waardering natuurlijk. Maar ik vind het ook vooral leuk om ons vakgebied weer even flink op de kaart te zetten. Heb je een vakgebied daar behoefte aan? Ja, ik denk het zeker. Zeker heb natuurlijk, de waarde van groen wordt meer onderkend. Maar ik denk dat meer referentiekader voor de mensen. Van wat groen nou precies betekent voor de mensen. En voor de omgeving. Dat het heel belangrijk is. Ja, met name gewoon de belangstelling voor onze onderneming. En de waardering voor mij. Maar ook vooral voor het personeel. Zeg maar. Dat vind ik eigenlijk het belangrijkste om genomineerd te zijn. Moeilijke vraag misschien, maar vind je terecht dat je genomineerd bent? Ik zeg dat we zijn leuk bezig en ik denk wel dat we op verschillende manieren ons als onderneming heel goed ontwikkeld hebben op de gebieden die ik net noemde. En ik denk dat het dan terecht de nominatie is. Ja.